typen, dat was toch de volgende formatie. Die waren bekend in heel Europa en ook een aantal landen. En ook in Nederland scoren ze een hele grote hits. We gaan een mix draaien voor een allergrootste. Live aan de Megamix. Speciale nieuws aan de heren 3, de heren 2, dames 1, dames 2.